Wel, onze projecten gingen best goed eigenlijk. Ongeacht alle veranderingen en maatregelen die we rekening mee moesten houden, is het toch gelukt om door te gaan met de activiteiten van de ouderen hier bij Hofje Culturaal. En daarnaast ook Street Colors, want het was allemaal openlucht met kinderen. Dus het is ons gelukt om toch door te gaan met de projecten. Laten we toch een beetje over Street Colors praten, want die denk ik was die grootste project van jullie, denk ik. Een van de grote projecten die we hebben. Ja, Street Colors Bonaire dat was een groot succes. We hebben die afgerond vorig jaar in december met een muur bij Dash Kitchen, waar de kinderen alles wat ze hebben geleerd eigenlijk gedurende het hele traject konden toepassen op de muur. In samenwerking met coaches die lokale kunstenaars zijn. En we hebben hun echt losgelaten en een beetje begeleid om het te beginnen, maar daarna gingen de kinderen helemaal los met de muur. Jullie hadden ook met WNF, Wereld Natuurfonds, over de Kliko Challenge. Ja, inderdaad. We hebben de Kliko Challenge gedaan ook in het eind van het jaar. Het was een leuke samenwerking met zowel WNF, Celibon, DCB en OLB ook. Dat was ook een groot succes, groter dan we hadden verwacht eigenlijk. En ja, daar zijn we echt trots op. Natuurlijk doen jullie ook mee aan muziek. Jullie hadden een soort virtuele concert, laten we zo zeggen. Hoe kwamen jullie hierin? Ja, nou normaal, we hebben hier op dinsdag en woensdag komen ouderen om muziek te maken samen. En het gaat om gitaarlessen, kwarta, symfonieën. En normaal gaan ze ook optreden bij Castiquido of hier gewoon geven we een optreden, een kerstoptreden eigenlijk. En dat mocht niet dit jaar, gezien de maatregelen. En we hebben besloten dan om het virtueel te doen. Wat ook heel leuk is uitgerold eigenlijk. Dat we dat hebben gedaan en die is ook te zien op YouTube eigenlijk. Plannen voor de toekomst? Ja, we hebben verschillende projecten. We hebben ook cultuureducatie met kwaliteit, waar we nu mee bezig zijn. Daar gaan we nu verder op borduren. We zijn aan het begin. Wat houdt dit in? Ja, cultuureducatie met kwaliteit. Dat is een project eigenlijk waar Platforma Culturaal penvoerder van is. Dat we dan coördineren dat cultuureducatie binnen de scholen komt. En dat houdt in dat cultuurinstellingen samen gaan werken met scholen om producten te ontwikkelen waar de kinderen dus meer aan cultuur kunnen krijgen op school. Zijn er verdere plannen voor wat betreft Hofje Culturaal? Even nadenken. Ja, we hebben de Street Colors Bonaire die dan een andere vorm gaat krijgen dit jaar. Maar waaruit we ook een publicatie gaan plaatsen van de kunstwerken die al zijn gemaakt en wat nog allemaal op Bonaire is gekomen. Daarnaast hebben we Cultura Patour, dat is een samenwerking met MHC, Mental Health Caribbean. Waar we ook workshops gaan geven aan 3 verschillende doelgroepen. Dat zijn kinderen, volwassenen en de naasten van de familie, die dus van de cliënten van MHC. Daar gaan we dus workshops aan geven. Verder gaan de activiteiten gewoon bij Hofje door. Zo kan ik een beetje... Oh, we hebben ook de Compañanos Grande Nang project. Dat is een project waar ouderen die een beetje eenzaam zijn een maatje krijgen waarmee ze dus 1 keer per week activiteiten gaan doen. Die gaat ook door. Dus we hebben aardig wat dingen die doorgaan dit jaar. Mensen die contact met jullie willen nemen? Ja, als mensen contact met ons willen nemen, kunnen ze op onze Facebook of Instagram. We hebben een website, Platforma Culturaal, hofjeculturaal.com, als ik me niet vergis. En ze kunnen ons gewoon mailen, berichten en daar reageren wij graag ook op. Toch wil ik sluiten met een mooie boodschap met wat betreft cultuur gedurende 2022. Ik wil graag iedereen fijne 2020, fijne nieuwjaar wensen. Gevuld met creativiteit, liefde, rust en vooral gezondheid.